That's the impressive carousel. Carousel. Probably out the way, little area there. They usually put an ice palace there at winter. They build a temporary ice palace there at winter. Niet allemaal, maar wel vaak. Ja, dat waren gewoon wintertreinen. Daar hebben we niet over. Ja, dat was... Wij wel. Nee. Ze zegt waar de trein niet open. Efteling really do have masses of space. Dat is niet waar. Dat is echt niet waar. Echt niet waar. Dat heb ik echt wel geweten. Ja hoor, nou helemaal niet. Kijk, ja. Nou iets rijden. Jouw groot hè vriend? What you doing, Joris? Joris? Oké, want dat is ja, Joop. Why not? Dat is wel big aan het doen.